Ik ben Esther de Jong en ik ben verhalenverteller. Professioneel verhalenverteller? Ja. Waar ging het verhaal over dat u vertelde? Het ging over dat Anansi dacht slimmer te zijn dan Anene en daardoor ten val kwam. In één zin gezegd. Ik zit in een verhalenkring. En een van de vrouwen daarvan die vertelde dit verhaal een keertje. En ik vond het gewoon zo'n verschrikkelijk grappig, geweldig verhaal. Dat ik dacht, dat ga ik ook vertellen. Is het gebruikelijk dat in een verhalenkring? Ja, er zijn in Nederland heel veel verhalenkringen. Waar zowel professionele als gewoon amateurs. Die vertellen elkaar verhalen. En ik zit in een kring waar ook heel veel feedback gegeven wordt. Waar zowel professionele verhalen verteld worden. Als mensen die er wat minder mee doen. En wij de stiefzusters. Okay.